Een cursus in wonderen, les 3. Ik begrijp niets wat ik in deze kamer, in deze straat, uit dit raam, op deze plek zie. Pas dit idee op dezelfde manier toe als de twee voorgaande, zonder enig onderscheid te maken. Elk voorwerp dat je ziet is geschikt om het idee op toe te passen. Zorg ervoor dat je je niet gaat afvragen of iets wel geschikt is voor de toepassing van het idee. Dit zijn geen oefeningen in oordelen. Alles is geschikt als je het ziet. Sommige dingen die je ziet kunnen een emotioneel geladen betekenis voor je hebben. Probeer zulke gevoelens opzij te zetten en behandel die dingen gewoon net zoals je het al het andere zou behandelen. De bedoeling van deze oefeningen is je te helpen jouw denkgeest te bevrijden van alle vroegere associaties. De dingen precies zo te zien zoals ze zich nu aan jou voordoen en te beseffen hoe weinig jij er werkelijk van begrijpt. Het is daarom noodzakelijk dat je bij de keuze van de dingen waarop het idee van vandaag toegepast gaat worden, je denkgeest volkomen open houdt en niet door oordelen laat hinderen. Voor dit doel is het ene ding gelijk aan het andere, even geschikt en daarom even nuttig. Les 3. Ik begrijp niets wat ik in deze kamer, in deze straat, uit dit raam, op deze plek zie. Er staan twee hele mooie zinnen in deze les. Zoals, dit zijn geen oefeningen in oordelen, want dat is wat we telkens doen. Op het moment dat wij iets zien, of een andere zien, of een situatie ervaren, dan ervaren we dat met al onze conditioneringen, programmeringen en overtuigingen. Die bepalen wat je ziet en wat je begrijpt. Een mooi voorbeeld hiervan is het verhaal dat een man met 3 kinderen in de trein zit en die 3 kinderen zijn oervervelend. Ze rennen door het gangpad, ze klimmen op de banken en de vader zegt niets. En dan zie je in de coupé allemaal mensen fronsend naar elkaar kijken. En je ziet ze denken, nou die vader heeft zijn kinderen ook niet onder controle. Die krijgen ook geen goede opvoeding. Allemaal oordelen op basis van hun eigen model van de wereld en hun eigen mening over hoe je kinderen opvoedt. Totdat er een vrouw is die aan de man vraagt of hij zijn kinderen niet wat rustiger kan laten zijn. Waarop de vader antwoordt, mijn vrouw is net overleden in het ziekenhuis en ik weet even totaal niet wat ik moet doen. Nou, dan is het even stil in de coupé. En ineens begrijpt iedereen de houding van de vader, het gedrag van de kinderen. Dan begrijpen ze ineens wat er werkelijk aan de hand is. En dat is belangrijk om je dat te realiseren. Dat je naar iets kijkt, iets beoordeelt op basis van jouw overtuigingen, jouw mening. En dat het wel eens heel anders zou kunnen zijn. En daarom is het ook zo belangrijk dat je dus niet gaat afvragen of iets wel geschikt is voor het toepassen van het idee van vandaag. Omdat deze lessen jou leren om totaal open te staan. De bereidheid om te oefenen. Het gaat niet om goed of fout doen. Je wordt ook niet beoordeeld. Het gaat om de bereidheid om in het niet weten te stappen. En erkennen dat je in feite niets werkelijk begrijpt, omdat we altijd kijken met de ogen van ons ego, die interpretaties geeft op basis van alles wat we hebben geleerd.
En om een nieuwe aarde te creëren, is het heel belangrijk dat je bereid bent om weer in het niet weten te stappen en alles met nieuwe ogen te bekijken zoals het nu is en niet op basis van wat je dacht dat het was. En dat is ook de tweede mooie zin in deze les. De bedoeling van deze oefeningen is je te helpen jouw denkgeest te bevrijden van alle vroegere associaties. En dat is de kern van deze eerste drie lessen. Dat je bewust wordt dat je alles betekenis geeft op basis van wat jij denkt te weten, wat jij hebt geleerd in je gezin van herkomst, door de cultuur, door de tijdsgeest, door de wereld om je heen. Waardoor je niet kijkt met ware ogen, met de visie van de bron van het kwantumveld, maar met de ogen van het ego. En de cursus in wonderen die help je dat te realiseren. En dit is de opbouw, de basis om de denkgeest die gebaseerd is op het ego en op angst te ontmantelen. Om vervolgens een nieuw denksysteem gebaseerd op liefde, op het kwantumveld en de oneindige mogelijkheden te gaan openen.